Na een grondige verbouwing is het Visserijmuseum in Woudrichem zaterdag 20 april opnieuw geopend door burgemeester Marcel Frenzel en wethouder Paula Jorritsma. Beter verlicht, prachtige beeldschermen met informatie, een mooie balie, een leuk klein winkeltje erbij. Ik zou zeggen, heel Nederland, kom en bezoek dat prachtige visserijmuseum hier in Woerkum. Samen met de opening is het ook de start van een nieuwe expositie met tekeningen van Chris Roodbeen. Chris Roodbeen was onder andere rechtbanktekenaar van de Haagse Courant en de Telegraaf. Hij tekende daarnaast ook veel over Woudrichem. Hij woonde in Woudrichem en was tot kort voor zijn overlijden actief als tekenaar. Na het tekenen van de officiële documenten zijn de tekeningen over Woudrichem nu eigendom van het Visserijmuseum. En zeker met zo'n hele mooie expositie van de erven Roodbeen. Hè, de zoons hebben vandaag de akte getekend dat het museum die prachtige tekeningen van hun vader hier krijgt. Daar is nu de eerste expositie van. Een collectie waar we heel erg trots op zijn. De erven Roodbeen hebben besloten om de tekeningen van Chris Roodbeen, die 2 jaar geleden ongeveer is overleden, om die collectie aan het museum te schenken. En voor de bezoeker die naar deze expositie komt, die zal zien dat er heel veel Woerkumers afgebeeld zijn. Waarschijnlijk ooit een keer op een visserijdag van een aantal jaar geleden heeft Chris heel veel mensen geportretteerd. Deze expositie zal trouwens nog een aantal maanden blijven bestaan. Ik weet niet precies tot welke datum, maar goed, ik wil wel mensen oproepen als ze deze expositie willen zien. Daar moeten ze wel binnen afzienbare tijd een keertje naar het museum komen. We hebben afgelopen winter heel hard gewerkt om het museum ietsje op te frissen. Een van de belangrijkste dingen is de entree. We hebben toch een beetje het nadeel dat we op een bovenverdieping zitten. Dus dan is de drempel voor een willekeurige toerist in Woudrichem is dan toch wat groter om dan te zeggen, nou ja, we gaan eens die trap op om te kijken wat daar boven is. Dus wij hadden eigenlijk de visie dat als het allemaal wat opgefrist is en wat netjes gemaakt en een gastvrije ontvangst. Onze oude balie was heel erg groot en dik en creëerde afstand tussen onze suppost en de bezoeker. Die balie die is weg. We willen daarmee dus de bezoeker een gastvrije ontvangst geven. Dat is eigenlijk het belangrijkste in de verbouwing, zeg maar. En verder hebben we onze collectie gemoderniseerd. Althans, hoe we de collectie naar de bezoeker toe naar buiten treden.